Een zetje geleden las ik een verhaal van Jan Wieniger in het Dagblad van het Noorden. Schiere verhalen over alledaagse zaken en steken uibelschouwd in elkaar. Jan kwam even terug op een verhaal van Doogsterveur door een onbenullig voefeltje muik. Tja, dat hadden wij. Een bultlezers wist me zelf oud wezen moest, maar hem zelf waarschijnlijk nog nooit een verhaal geschreven. Met een simpele verwisseling van de N van Nico schreef Jan de M van Marie, aan het eind van het woord membraan. Een vertuut dat regenwater zuivert tot drinkwater. Ach, het zet eigenlijk niks om haken. Als je het rap moet spreken, hoor je het verschil niet en betekent ook niks aans. Het is vanzelf goud dat er voor ons algemeen beschoofde Nederlands duidelijke regels zijn. Het is beslag van reken de taal waar we dagelijks het meest met vandaan hebben. Maar zo is het bepaald niet met ons goudgeef grunners. Generaties lang ben allerhande lui er als stief met aan loop om ons grunners ook op een lijn te krijgen. Maar er zijn al nog 5, 6 verschillende mogelijkheden van schrijven en uitspraak binnen ons moedertaal. Of eigenlijk nog een dialect. Ach, laat het maar zo houden, zou ik zeggen. Elk zien of haar eigen stampotje met hier of door een beetje zout en peper en een eigen sausje erover. Zo blijft ons taal toch schier in beweging. Het gaat er toch om wat die te zeggen hebben, niet? Het geeft mij in alles geval, en hopelijk veel aan de lui met mij, meer ruimte voor het schrijven. Ik was daar aans ducht mij nooit met een loop gewoon. En laten we eerlijk wezen. Tussen een bult schrijvers van Douw, Kaat Loon, Jan en Jan Jeboer, Kees Visser en schrijvers van nou is er een bult goudgeef grunners fort. Of holwert nog een zetje bij verswonnen. Het is krek zo als ons bevester in het grunners zegt. Als tu vindt dat het zo schrijven of zeggen kinst, dan is het goud. Als aan het maar begrijpen. En zo is het maar net. Een bult woorden kan in het grunners op meerdere manieren geschreven worden. Is het nou eigenlijk of eigenlijk, den, dan of den, en komen of zeg wie kom. Na 5 grunniger cursussen, wel het er een schiere vertonen voor, heb ook 4 verschillende mans en manieren van schrijven en uitspraak met krijgen. Kijk, het is vanzelf goud dat er bouwen binnen, daar was leider gebruiken kan en dat ook alle grunniger woorden overeen blijven. Een bultgrunnigers zal ook bij mijn verhaal af en toe achteroren krijgen. Tja, grunniger of grunninger met een u of een o met stipjes, zegt maar. Soms gebruik ik tuin of gebruik ik tader. Of elkoor en mekkoor deuren kader. Maar houd ook is, muilijk, zwoor of stoer, een agrariër blijft altijd of ooit een boer.